Zo gezien het, maar we gaan niet naar de bioscoop toe, maar we zijn vervaren in echt. En we gaan eens kijken in echt, er woont een hele grote mens, maar hij is klein van het stuk. En die kan dansen, zeg ik ook. Oeh, dat is ongeveer, moet ik zeggen, op 65. Hallo. Ja, mogen we van binnen? Hij leert dus zomaar binnen, zeg. Och. Jongen, dat zit al 7 trappen ben ik al opgelopen hier. Dat is hoog hier. Zo, aangeland 17 hoog. En daar wonen de grootste mensen. Goedemorgen, kameraad. Alles goed? Ja, zelf. Ja, het moet. Heb je die gemaakt? Die heb ik gemaakt. Ja, ik zal zeggen, ik ken het beter, maar niet zo. Oh, dat is wel een grote keuken, zeg. Hey. En hè? Ja, ik heb veel plaats nodig. Ik maak veel rotzooi, hè? Ja, ik wou al in één keer voor hem die plaats eigenlijk was, maar het is behoorlijk groot. Ja. Kameraad, Ja, dat het is voor schalkje voor dich, hè? mij speciale moord. Ja, zeker, dat is een mini schalkje, dit. Dit is Maxi. Hier hebben ze een paar stukken aan moeten zitten, want anders. Dat is voor de ziekenhuis en voor de sluiting. Zo, wat gaan we ervan maken vandaag, joh? Nou, ik wil vandaag ossenhaas op een Italiaanse manier maken. Oh, daar spreekt ze mij wel erg aan. Hè. Ik kom bijna nooit in Italiaan. Dat weet ik. Waarom? Ik denk door het gedaan is zelfs. En ik heb wel gezien wat een andere Italiaan ook een beetje gemaakt heeft. En dan had verkocht ook. Ik denk, en ik gewoon afwijken van al de rest. Dus ik gewoon Italiaans maken. Ik laat me verrassen. Laat eens beginnen, joh. Laat eens gauw beginnen. Goed. Want ik heb honger, het is al 7 uur. Gaan we dan ook spaghetti maken? Met de... Nee, dat heb ik al allemaal een beetje voorbereid. Het is wel verse pasta. Want we doen het te gooien of niet, hè? Ik laat me verrassen, joh. Dat is goed. Heb je niet gemaakt met de breinoor? Nee. Nee, niet maken met de brein. Maar de kind is anders, hè. Maar ik wil wel alles maken met deze. Ik laat me helemaal verrassen. Water voor de pasta, dan kan je heel veel koken. Ja, dat doen we eigenlijk al van die kranen. Het zit niet te koken, drekken. De koken drek, hè? Ja, dan heb ik ook toes, maar dat is dan niet helemaal. Maar dat is nooit toe, hè? Nee, dus dat nee. zit er niks aan, hè? Nee, ik kook van niks, hè. En koffie drinken, weet ik, geen zoveel bange plaatsen. Ja. En eten alle wie loopt, dus waarom hebben ze niet zo'n ding aangeschaft? Ja, ik heb het gratis gekregen. Moet ik wel de goeie pakken, hè? Hebben ze die keuken van ik heb heugde gemaakt? Ja. Ik wil nu niks zeggen hoor. Ik wil niks zeggen, hè? Dat heb ik allemaal zelf gemaakt. Wat joh? Ik heb hier alles zelf gedaan. Ik ben hier ooit gewoon samen wonen, met een sloophamer. En na een week wordt het onbewoonbaar. Dus heb ik vervolgens nog 1,5 jaar verbood. Ja, en dan wordt het meteen wie ik het... Wie ze bols hebben. Kijk. En dat doen heel verstandige mensen. Eén keer alles om En dan wordt het te gooien. en te gooien. Ja. Dat kunnen we alleen doen met de vrouwen, jong. Want dan kun je een slechte vrouw zelf maken, dat weet je. Ja, maar Die christenen. Maar en ook als een vrouw heeft verboden, het resultaat is toch meestal... Nee, is moeilijk. Ze gewoon er meestal niet op vooruit. Laat ik geen meer maar puur natuur. Nou, ik zit er al meteen 50 jaar op geschreven. Ik heb pas dan geleden dus- 50 jaar getrouwd. Dus... Dan heb ze het goed gedaan. Ja, denk ik wel, joh. Een beetje zout erin. Niet te veel. Want zout is heel slecht voor de lui. Heb ik gelezen, ik weet niet of het waar is. De mensen eten eigenlijk veel te veel zout. Maar met zout koken alles beter, hè? Dat is zout, veel zout, overal zit zout in. Zelfs in pindakaas. Ja. Ton, ik heb gezegd, ik Ja. ga gewoon een ossenhaas maken, maar dan op een Italiaanse manier. Ja. En natuurlijk een biefstuk maken. Pas op, iedereen zegt dat het gemakkelijk is, maar dat moest... Dat is niet gemakkelijk. Nee. En dan moest beginnen met een goed stuk vlees. De basis, dat moet goed zijn. Ja. Dus daarom, voor dich nu dat is het beste, hè? Zo wie we dat zeggen. Een ossenhaas. Dat gewoon echt wel maken met een zelfgemaakte tomatensaus. Ja. Daarover gaat een salade komen van rucola melange met pijnboompitten, parmezaanse kaas en een balsamico dressing. Dat laten we dan allemaal samen gewoon vloeien met een spaghetti aiolio peperoncini. Ja. En dan moet het maar gewoon smaken. Maar ik weet zeker dat dat gaat lukken.
Jongen, water loopt niet zo te moeilijk. Dan is- Dat is dat dan is juist. het Ik begin al. Vraag me weer even, want dat zit niet goed. Hè. Kijk eens wie er zich dat ingekocht heeft. Ja, ik ben gisteren boodschappen gaan doen, hè. Ja? Heb ze een speciale winkel ervoor? Minst kan altijd wel speciaal winkels, maar dat is eigenlijk nergens voor nodig. Hè. vlees moest het binnen een nachtje slechter. Ja, dat ken je dan eens. Dus zo is gewoon eerst mee beginnen. Dus gewoon weer een ketel pakken. Och, Gewoon die tomaatjes erbij pakken. Och, wat een keer. Olaf, dat is een ketel eten die vandaag, joh. Het gaat die goed. We zitten niet voor niks zo hoog. 17 hoog, dames en heren. In echt. En een wolkenkrabber, hè. In de wolkenkrabben, in echt. Maar die dag al wie hier echt binnenreed, kwam ik langs het vrijheidsbeeld ervoor. Ja. Weet je niet, het vrijheidsbeeld Ja. kwam langs. Ik denk, boy, ligt daar wolkenkratser hier. Alleen die kan ik me gooien, zeg even de biscoop. Hey, dit is olijfolie. Een vriendin van mij die komt van Rome vandaan. En Ja. dan hebben ze toes, hebben ze er een stuk of 200 olijven bij me staan. En die perst mij, met eigen veutjes perst die mij door een oliven. Kijk. En dat heeft ze met die lieftallige Italiaanse weutjes Ja. gedaan. Reaal erin daarmee. Hupsakee. Daar gaan we al eens mee beginnen. Heel vroeger, wie de Italianen nog niet hier waren in ons land. Toen ging ze naar de apotheek en dan kreeg ze daar olijfolie. Dan kost ze beter naar de wc gaan. En dan vond je hem allemaal heel vies. En nu, op dit moment, vind je eerder Oranje en eerder Pruis en weet ik veel, die vind je olijfolie allemaal heel lekker. We hebben ze al winkels waar ze gewoon met diverse verschillende oliën kunt krijgen. Ja, ja. Omdat het een delicatessen is. Dat is een delicatesse, ja. Ja. Goeie olie, ja. Goeie hoor. Ja, van het goed vlees, goeie olie, goeie sla. Eigenlijk onder zelfgemaakte slierten. Jongens, dat is lekker. Moet ik even tomaten in de tuin gaan plukken? Oh nee, dat ga je niet geven, dit ook. Ja, dat wordt lastig. Dan ga je Ik denk dat het pas struikje had. met een tuin is niet zo groot, nee. Nou, als het erop ligt, kijk even op de plaats af. Oh, dat kun je het gevoel hebben. Dat komt het geval. Ja, het Italiaans zonder knoflook, Dat kan niet. dat geeft het niet, hè. Dat geeft het niet. Dus daar gaan we dan maar eens eerst even een beetje mee beginnen. Gaan we hem even schoonmaken, Ton. Ja, maar dat is een heel gezond rijkeneur. Knoflook. Knoflook is goed. Ja, dat is echt goed. En hij is goed feest, want hij is lastig te pellen, heb ik al in de gaten. Maar, Normaal doen ze dat zo, hè. En een keer met het mensje erop zo. Bam! Zo. en dan En kan dan ze... krijg je het makkelijker eraf. Ik wil het nu niet doen, want ik moet dadelijk nog een vrouw kussen. Ja? Oh joh, die... Dat was al 50 jaar met samen, hè, jong. Ja, dat is een titel. Ik heb natuurlijk... Ik heb geen kassa wie Ton dat heet, Ja, hè. ja. Er heet natuurlijk alles vers achter erbij zitten, hè. Ja. We kunnen ze echter ook in het putje halen, alleen dan moeten we met één ding rekening houden. Ja. Als je dan de olijfolie opzet, en dat wordt warm, Ja. dan laat het eerst even een beetje mettrekken. Want dan komen namelijk de smaken, die komen er lekker goed vrij. De etherische olie is De het. etherische olie. Kijk eens, jongen. Ben ik ook voorbereid. Het materiaal wat zo lekker is. Dus de knoflook is er even klein in snijden. En zo moet het. En nu gaat het tekstje op met de tomaatjes. Blokjes, hè. Blokjes, hè. Ik wil het eerst niet vragen, maar ik denk, laat hem eerst eens geweren, zeg ik het dadelijk. Dus mee verrast. Ja. Ja, dat zien we wel. Ik ken natuurlijk ook wel verse tomaten pakken die in een heel water halen. Dan zijn ze Nee, makkelijker nee, te nee, bellen. dat is niet- Dat maakt allemaal niks uit. Dat maakt het niet. Nee. En Unke doet het altijd goed. En waarom zijn rooi gepakt, Ricardo? Is die zeuter of... Nou, ik moet zeggen, ik vind een rooie voor het algemeen die gaat lekkerder. Ik vind ze gaat zachter van smaak. Ja, want ze moet eigenlijk niet te intensief van smaak zijn. Dan Juist. hoor je, want dan overheerst ze. En dan klopt het eigenlijk niet meer, hoor. En deze is wel het rood, maar die kleur rood die vind je niet sowieso in. Oh, dat is er een die een beetje belegen En is. die heb ik toch lekker vers gehoord. Ja, Ja, maar nu komt het. Een charlotje is nog beter van smaak. Hebben ze mee. Vertel ik ooit eens een kijk keer. eens zo. En dat ziet er al meteen goed uit. Met de knoflook, dat horen de zeeën natuurlijk, hè. Ja, nu gaat het rap, hè, Echt joh. niet. Maar nu gaat het rapper, hè. Ja, want nu moeten we naar de gang, want hier begint alles langzaam een beetje te burren.
Niet erg, laat maar Ja, ik bedoel niet aan te burren, maar te burrelen. Te burrelen. Borrelen moet ik eigenlijk zeggen op zijn Rameins. Zo. Maar borrelen, dan ding niet direct in gedangers. En ik moet de man nu even door laten werken. Daar komen we nog aan toe. Ik ben heel handig met het mes. Maar in de machine. Ja. Hupsakee. Kijk, dit is ook een manier om een uitje te schellen. En jongens, kijk even, nu op zijn zoeklijn. Ja, huppakee, dat is één. Kijk, we hebben de kip. En er verliest er namelijk niks aan. Ze blijft even goed sappetig. Dit is een wonderapparaatje. Tenminste, zo wie dat ik het weet hoor. Ik ben het helemaal met eens. Ja, hè? Het zijn van die hele kleine, simpele dingen. Gewoon een hoesvrouw het goed met gedaan, maar een hoesman zeker. Dus als je nu s'avonds thuis komt van die werk, komt ze thuis en dan ga je dan nog zijn eigen... Ik kook inderdaad vrij regelmatig lekker zelf toe, joh. Ja? Om Dus te toen beginnen- was niet de man die heel snel even naar de snelle hap geeft. Nee, ik zeg niet dat het niet ver komt. En ook, ik kom geer bij de Italiaan. Maar ik kook ook geer zelf. Ja, maar ik zie nou, doe best eigenlijk doe heel veel van de origine van Italiaans eten, want dan smaakt ze zo wat niet klaar. Ja. Dus dan weet ik ook hoe ze ongeveer gezeten. Dan mocht de man van de vele hamburgers niet zeggen, dat komt ze niet verder. Nee, dat gewoon, ja, goed, ieder het ziet. Ja. Maar, Ja, ik ben er ook, ik moet eerlijk zijn Ricardo, ik ga er wel niet van. ik bedoel, voor een paar euro meer heb ze 10 keer lekkerder gegeten. Ja, vind ik ook. En dan nog gezonder. Ja. Ja, als dat gezonder is. Oh, ik denk van wel. Wat zei hij eigenlijk? Dat is uit Cucina. Is dat een vriendin? Nee, dat is Italiaans voor keuken. Och! Cucina! Ah! Is Cucina een grote keuken of een kleine keuken? Dat is een normale keuken. Op 17 ook. Die begint je al het een en ander lekker te pruttelen. En vooral wat die nu gebeurd is, de ruiksalget. En als ik allemaal die dingen zo doorheen ruik, dat spreekt me aan. Kijk Olaf, kijk jong. Dat had ze niet gedacht hè? Ja. Hupsakee. Ik heb een kameraad van ons gehoord, een gezamenlijke kameraad. Ho. Kijk, Italië brengt natuurlijk toch wel even de beste smaken. Meubels, auto's zie je eigenlijk ook wel. Ja, want toch verkoopt die auto's die zijn leger van instappen. Juist. Ja, maar ik heb er ook nog een regen gedaan. Ja. Daar kan ik het dak zelf van wassen. Bij die anderen hebben geen plintenlegertje nodig. Maar als ze zo'n platte Italiaan hebben, dan kan ik gewoon het dak zo van wassen. Ja, maar dat geeft, ik zo ook dat ze hem niet groter verkoopt, maar dat hebben ze meer zo'n leven weer nodig. Zo. Ja, en dat zijn ook geen Italianen dan, hè. Maar dit wil me zeggen, dat is nu een speciaal Italiaans wien. Nou, ik weet gewoon dat dat zich beetje in een kennerbus. Jongens, ik mag het niet laten zien, maar dit is een wien, dat kan ik u vertellen. Ik gooi een beetje olie er vanavond, er is toch bovenop. Ja, dat was mijn schuld, dus het gaat te vuilen. Hè. Maar, zo zussen, zal kind ze niet goed holen. Hoor die wel. Olie, ah ja, dat vind ik wel reuze met, maar laat het dus maar gewoon lekker maken, zoals je normaal altijd maakt. Oh, hij wordt lekker dikker. Dat zeg ik toch, dat bindt zich duidelijk. Bij een bepaalde temperatuur Komt helemaal goed. komt er tot bending. Oh, wow. Die gaan we even openmaken, hè, Tom. Ja, dat moet ademen. Ik heb toch zo'n apparaat voor, dat gewoon nog even pakken. Laat me eens kijken wat ze ervan Ja, let op. Hupsakee. Dat zit nog in de doos, man. Ik heb dat ding misschien al 5 jaar. Ja, En dit wordt echt de eerste keer dat ik hem gewoon gebroken. dus dat heb ze ooit cadeau gekregen, laat ik het zo zeggen. Juist. Ja, dat heb ik meestal ook. En dan heb ik het toestaan en dan verroes het meestal naar de zolder. En dan gebroek ik het eigenlijk nooit meer, en dat is eigenlijk zin. Maar dan kom ik er dan achter als ik op de zolder kom. Och, wat lekker jammer van je. En Jongen. dat ziet er toch zo goed, hè? Ja, maar dat wil zeggen dat ze eerder dag mensen 3 flessen wien moest drinken met zo'n apparaat. Ja, eigenlijk wel. Hè. Ja, dat moet. Hupsakee. Goed, gaan we dan maar eens even fijn erop klemmen. Kijk toch. Erin. Hey, hallo. En eruit. Dat is materiaal, jong. Ja, ossenhaas.
peper en zo, dat duurt er toch ook weer bij, hè? Ja, zonder dat kan eigenlijk geen één keuken bestaan. Hè? Nee. En omdraaien doen we dat allemaal netjes hier met dat ding. Nooit met een verset, want dat zou zin zijn van het vlees natuurlijk, hè? Ja, dan stikken ze het vlees kapot en dan lopen de sappen eruit. Juist. En als de sappen eruit zijn, nou ja, nou, dan is de auto zonder benzine. Dus de bak zo altijd in oliefolie. Ja. Het spattert wel niet, hè? Maar de temperatuur wordt natuurlijk wel hoger. En daardoor groeit het vlees wel... Ik doe het met geklaviseerde boter, maar dat werkt ook goed. Vind ik persoonlijk. Wie heeft zo normaal gezien het vlees scheren? Ik neem aan dat zo van een mooi stuk vlees geen lapkelair gaat maken, hè? Het moet rosé blijven, hè. Denk maar dadelijk 3-4 minuten. We hebben er met de biefstuk ook genoeg met. Dus Ik kijk even op de klok. Komen. Oh, ik heb er geen. Die heb ik naar de markt gebracht. Maar die kennen we nog in de gaten houden. Als je nog bij dicht in de garage komt en ik heb hem in de auto gekregen, in een ruilauto. Want Ja. die zorg je altijd dat ik wegkom. Ja. Ik zeg tegen de man zo, ik zeg, nou weet ik meer horloge. Ik zeg, nou heb ik al een week geen horloge. Ja, zet dan maar stond er een week wachten. Ik zeg, ik heb geen zo lang alleen horloge, Ja, dat dan niet. En dat zijn de puntjes. Ik zoek die van mij Nee, ook nee. en maar die pas je niet. Die pas, nou mooi, ik moet erin hebben die dik om de been pas boven. Boven. Pasta. Verse pasta. Daar werk ik eigenlijk het liefste met. Ja, maar dat smaakt ook wel lekker. Dat smaakt ook het lekkerste. Huppakee. En hij had de vuurdeel volgens mij is er sneller gaan. Hij is vrij snel voor elkaar. Een minuut of 4 en het is gepiept. Moet het vlees dan er nog niet in? Dat gaat gebeuren, kameraad. Oh, dan, nee, ik meen maar. Ik weet het weer altijd op dezelfde golflengte zitten. Dat komt goed. Dat ze nu tegen mij zo netjes in Canada een auto bij dit kom kopen. Als ze maar komt wassen, ben ik ook content. Ja, maar dan kom ik eerder zaterdagmorgen Ja. doen hè. En ga koffie drinken. En koffie erbij, hè? Ja. We gaan meteen getijden erbij pakken, man. Kijk eens met wat voor tempo dat nu gaat. Zeg eens maar, die Italianen hebben calmaan, niks calmaan, tempo. Avanti, hè? Ja, of niet? Aglio olio, je peperoncini. Ja, Hier liggen in elk geval de knoflook al klaar. ja. Ik ga hem even lekker klein maken. Ja, dat hebben ze dadelijk nodig erbij. Wat heb je dadelijk erbij nodig? Hoppakee. Oh, en ik heb er nog een pepertje liggen. Dan maken we dan ook meteen even een beetje zuur. Zo, hop. En dan begint je die hier lekker te knapperen. Ja, het begint goed. Er zullen heel veel mensen in paniek raken, maar bij de olie is dat normaal. Ja. Olaf heeft ook van pepertjes, jong. En dat zijn rode, hè? Dat komt goed. Oh, dit is niet zo scherp. Ja, het is wel vegetarisch, hè? Sluit maar, joh. Olaf heel van vegetarisch, dus dat komt helemaal goed. Hupsakee. Ik heb je versproken, Ricardo. Olaf heel van vegetariërs. Maar, ik Ja, moet even dit. omdraaien. Ja, die dingen moeten nu langzaam in de andere vorm gaan liggen, die vorm. Kijk eens, lekker. Groen, net zat. Kijk. Huppakee. Dan komt die beroemde fles weer, hè. Sylvia, bedankt. Sylvia Voetjes. In de olie. Of niet? Sylvia's Caramella. Oh. Dat is toch wel aardig gedaan. Maar hebben ze er ook een vaart van gekregen in plaats van één fles? Nee, ik moet zeggen, als die fles op is, gewoon een genu vragen. Ah. Ik zal het En hier te eerlijk smaken. zeggen. Weet je wat ik fijn, wat ik lekkerder van vind? Op een Ja. gegeven moment, als alle smaken beginnen samen te vloeien. Ja, Dat maakt het helemaal lekker. dat maakt het af. Hè. En de kunt ze vlees testen, hè? Kijk. Let op nu. Ja. Dus heb ik gezien dat de spaghetti klaar is. Dan gaat er dan nog een keer in de wok met gadolie, pepertje en het knoflook en dat is even eigenlijk. En het leesvecht van beide. Absoluut. Dan gaan we eens beginnen met opschuiven. Oh, het gaat, jongens, het moment suprem. Het gaat toch snel hier. Dat Ze hebben amper een half uur binnen, hè. En, vriend, maar de lok begint wel langzaam terug te werden in die keuken. Ja. Ik ga dich zo meteen goed verzorgen. Oh, hier het staan. Huppakee. Hup.
Ja, ook klaar. Je weet het is gewassen in de tuin op vandaag. Het is ongelooflijk, maar In het het is zo. ijswater, hè, zo wie ze dat zeggen, hè? Ja, Ik hop, ken trouwens goed. erop ermee. Erop ermet. Dan hebben we natuurlijk ook nog een beetje kies. Jongens, dat is het helemaal. Parmesano. Grampadano, maar Gran Padano. Oh, liet er heel veel op. En meestal snij ik zo gewoon lekker het stukken, een beetje grof. ja, de ene doet het zo en de ander doet het zo, hè. Het is iedereen zijn eigen mug. Hupsakee. Niet te reëel, hè. Oh, wel een beetje toch erop. Hupsakee. Fijn erop. Oh. Dit zijn pijnboompitten, die gaan er nog eens lekker overheen. En dan ook nog een beetje balsamico dressing. Hupsakee. Dan maken we er een schilderieke van. Het is eigenlijk op vandaag gebruikt is dat heel veel balsamico te onpas en te pas, maar hier hoort het bij. Absoluut. En nu krijgen we nog een beetje spaghetti. En dan denk ik dat het aanschuiven is en smullen maar. Hoeveel man moeten dat opeten? Ton, en dicht die hier. Dan mag je hier. Ik ga een zeer even met tegen naar de tafel. Ja, door. Zet er ook een fles gewien in, hè? Een glas gewien. Ik neem de fles met. Goed. Zo joh. Moet ik hier zitten of is dat Ik niet moet plaats? zo gaan zitten. Alweer een schilderie van dich. Ja, maar dat heb ik niet zelf gemaakt. Dat is toch een hoop spaghetti jongerijn met het gereden erop of niet? Dat is toch door een Italiaan gemaakt. Oh, kijk toch eens hier jongens. Kijk toch eens hier Olaf. Dus dat was jaloers en dat ze achter de camera moest staan of niet? Dat had ik me wel gedacht joh. Oh. Heb ze het lepeltje vergeten? Ja, dan moet je scheren me. En een Italiaan dat doet dat in de tijger brengen. Dat weet ik, dat deed ik ook. Alsjeblieft. Maar ik ben een rare mens. Het is super heerlijk. Dames en heren, je weet niet wat je mist. Ik zal zeggen, wil Geren de volgende keer dat ik samen met Olaf nog toe kom om te koken met Tom die Uchtoes, geef ik gewoon op. Schroom niet, geef ik op. En ga al wat geklaar maken voor iemand een testkaart de soep. Het maakt allemaal niet uit als het maar gezellig is. Dus even bellen op TV11 0475 35 0061 of info@tv11.nl. En misschien zorg je de volgende keer gewoon bij je aan de deur. Ton, vind je het goed als ik me erbij kom zitten en ook een glaasje erbij pak? Ik zou zeggen, schuif aan, jong. Oh, want ik zie dat heb zich net zoveel appetijt gedaan als ik, dus dat kunnen we goed. Ja. Nou, ik kan alleen maar zeggen, het smaakt subliem. Goed, daar ben ik blij om. En eigenlijk vrij simpel te maken. Dat klopt, dat heb ze helemaal gelegen. Ik zal zeggen, Salute. skool. Je gelooft het niet, hij is klein van stuk, maar groot in de keuken. Proost.